Naar aanleiding van het overrijden van een man op het strand in Vlissingen gaat Veren kijken wie en wat er eigenlijk allemaal over de stranden rijdt. Nu is het een beetje hoogseizoen, brengen we dit eigenlijk. Boodschappen, spullen, alles wat mensen nodig kunnen hebben bij de slaaphuisjes. Nieuwe slaapbank of een kapotte koelkast, dat soort dingen. En verder in deze uitzending. Wat kan de ui redden? Een ijskoopman van 80 stopt ermee. Goedenavond. De gemeente Veren wil minder verkeer op het strand. Naar aanleiding van een ongeluk deze zomer op het strand van Vlissingen, toen een man werd overreden. Er zijn bedrijven en organisaties die een ontheffing krijgen om met bijvoorbeeld vrachtwagens over het strand te rijden. Maar dat kan wel wat minder, denkt Veren. Ik heb het even nagevraagd. We hebben ongeveer 150 ontheffingen afgegeven. Ik moet zeggen, direct, daar schrok ik wel een beetje van, want dat klinkt wel als veel. En dus gaat de gemeente nog eens goed kijken naar de ontheffingen. Inmiddels is een aantal ondernemers, en ik heb er op zich bewondering voor, begonnen met een soort boodschappenservice op het strand. Tot nu toe konden we zonder. En de vraag is of je het wel moet willen om ook dat type van dienst op het strand aan te bieden. Ik wil graag uitzoeken of dat allemaal nodig is. En het zou mij niet verrassen als de conclusie is dat we met minder toe kunnen. Minder gemotoriseerd verkeer dus op het strand. Want hoe zit het nou eigenlijk? Mag je zomaar met een tractor, een auto of een vrachtwagen het strand op? Nee is het antwoord, want je hebt daar een ontheffing voor nodig, uitgegeven door de gemeente. Het is vrijdagavond 6:30. Toeristen geven hun bagage af aan Wim Schrijenberg uit Biggenkerken. In het voorjaar en het najaar brengen we de daghuisjes, bouwen op en breken we af. Die stallen we ook thuis. Nu is het een beetje hoogseizoen, brengen we dit eigenlijk. Boodschappen, spullen, alles wat mensen nodig kunnen hebben bij de slaaphuisjes. Ook als er een feestje op een strandtent is, spullen, dat soort dingen, bruiloften. Ja, en een nieuwe slaapbank of een kapotte koelkast, dat soort dingen. Eigenlijk heel breed. Al jarenlang krijgt Wim een ontheffing om op het strand te mogen rijden. Als je de ontheffing aanvraagt bij de gemeente Veren, dan moet je in ieder geval een reden opgeven waarom je hem zou willen hebben. De gemeente Veren stelt daar wel wat eisen aan. Dat is in ieder geval exploitanten, verhuurders van strandhuizen natuurlijk. Bezorgdiensten, zoals dit. Leveranciers voor de strandtenten. En als je die reden kan opgeven, dan kom je natuurlijk voor een ontheffing wel in aanmerking. Hulpdiensten en strandwachten moeten het strand op kunnen. En ook strandpaviljoens moeten bevoorraad kunnen worden, vindt de wethouder. Maar een beetje minder kan het wel. We zitten hier, zeker in deze omgeving, in een natuurgebied. Het is de Manteling, Natura 2000 gebied. Waar we ook het autoverkeer verder willen terugdringen. En het moet beheersbaar blijven. En met 150 vergunningen is die beheersbaarheid natuurlijk wel een uitdaging. Terug naar de veiligheid en de regels op het strand. In het hoogseizoen mogen ontheffingshouders voor 11 uur 's ochtends en na 6 uur 's avonds stapvoets op het strand rijden. Hoe vroeg of hoe laat je op het strand komt, er zijn altijd mensen. Ja, altijd opletten. Ze moeten dus alert zijn op drukke stranden zoals Veren. Maar controleert de gemeente ook op die stranden? We hebben meer dan 30 kilometer strand. Dat is een afstand van hier tot Goes. Nou, rij maar eens over de 58, dan word je ook niet op elke plek door de politie in de gaten gehouden. Dus dat is onmogelijk. Daarnaast onze BOA's houden natuurlijk wel degelijk toezicht ook op het strand. En ik heb ze ook gevraagd om zeker in deze periode nog eens een keer extra te kijken. Inderdaad, of iedereen zich aan de regels houdt en ook daadwerkelijk een ontheffing heeft. Dus wil de wethouder duidelijkheid krijgen over de noodzaak van het aantal ontheffingen. Nou, op dit moment kijken of iedereen zich aan de regels houdt. En naar de toekomst toe. En dan denk ik, dan gaan we dit seizoen natuurlijk niet meer voor elkaar krijgen. Maar meteen van het volgende seizoen, als dat nodig is, met nieuw beleid te komen. De gorddroge zomer was funest voor de uienoogst. Tijdens de internationale uiendag in Colijnsplaat konden telers kennismaken met innovaties die nu dus misschien wel harder nodig zijn dan ooit. En eigenlijk zijn de opbrengsten, vooral in de gebieden waar je niet kan berekenen, zijn matig. En je ziet nu op dit moment ook dat de uienprijzen toch wel licht aan het stijgen is. Omdat er wellicht gewoon minder uien beschikbaar zijn. Innovaties moeten die slechte oogst tegengaan. Ook gebaseerd op droogte, dus zoals een nieuw rooisysteem, nieuwe plantmachines en dergelijke. Een robotwieder, recyclebare, eventueel kunststoffenboxen om daar je uien in te doen.
Dat zijn innovaties die vandaag wel te zien zijn. De droogte zal telers de komende jaren dus voor flinke uitdagingen stellen. En je moet jezelf als teler wel de vraag gaan stellen als je totaal geen water beschikbaar hebt. Of bijvoorbeeld de teelt van zaaiuien op je bedrijf wel past. En misschien moet je wel naar plantuien of andere teelten gaan. Dus dit is wel iets wat mogelijk in de toekomst vaker gaat voorkomen. Droogte. En dat bepaalt natuurlijk wel erg de groei. Een 37-jarige Duitser is ook in hoger beroep veroordeeld tot 12 jaar cel voor een aanval met zwavelzuur. De man goot in 2022 in Burghaamstede zwavelzuur over een toen 34-jarige vrouw in opdracht van haar ex-man. Ook stak hij haar huis in brand. De vrouw en haar zoon verblijven nog altijd op een geheim adres. Ze heeft zichtbaar letsel overgehouden aan het zwavelzuur. Het ADRZ begint met een leerafdeling op de spoedeisende hulp in Goes. De afdeling wordt gerund door studenten onder toeziend oog van de SEH-verpleegkundigen. Op 2 september gaat dat van start. Een 50-jarige man uit Oekraïne wordt ervan verdacht dat hij een 65-jarige landgenoot om het leven heeft gebracht door hem zwaar te mishandelen. Dat bleek vandaag in de rechtbank van Middelburg. Bij een ruzie tussen de twee mannen in december vorig jaar raakte het slachtoffer zwaar gewond. Een maand later overleed hij. Beiden verbleven in een opvanglocatie voor Oekraïners in Goes. Vandaag was een voorbereidende zitting. Zoet water is schaars in Zeeland, een provincie die omringd is door zout water. Daarom is er sinds vandaag een grondwaterkansenkaart, gemaakt door het waterschap. En daarop zie je per plek wat de beste manier is om zoet grondwater vast te houden. Het doel van die grondwaterkansenkaart is dat je beter inzicht krijgt in wat er mogelijk is op die bepaalde locatie. Als het gaat, hoe ga ik om met mijn grondwater? We weten allemaal dat grondwater, daar zijn we toch heel erg zuinig op. Dat is niet onbeperkt voorradig. Dus we moeten zorgen dat we dat op een goede manier in stand houden. En indien mogelijk nog kunnen aanvullen. Infiltreren behoort ook tot de grondwaterkansenkaart. Dat is niet overal mogelijk, maar op sommige locaties is dat wel mogelijk. En daar zou je daar ook op die manier invulling aan kunnen geven. Volgens Van Gorsel zijn er meerdere gegevens in de kaarten verwerkt. De hydrologische gegevens zijn erin verwerkt, grondwatergegevens zijn erin verwerkt, maar ook de toestand van de bodem is erin verwerkt. En dat geeft een goed inzicht van wat er dus kan op die locatie, op jouw perceel, zodat je dus dat kunt gebruiken als een eerste verkenning van wat zou ik kunnen doen op dit perceel om beter om te gaan met zoetwaterbeschikbaarheid. Ook de ZLTO is enthousiast over de kansenkaart die het waterschap heeft ontwikkeld. Want alle initiatieven die helpen om de zoetwaterbeschikbaarheid te vergroten, ja, dat is gewoon heel erg belangrijk. Want je ziet gewoon dat ondernemers, ja, die zien dit ook. Hè. Het is niet van de laatste jaren dat het zo droog is. Dus ondernemers willen ook zelf initiatief pakken. Want je kan wel wachten op een overheid voordat die wat voor je gaat doen. Maar je wil zelf ook als bedrijf dingen gaan ondernemen. En daardoor zie je dat de laatste jaren boeren ook heel veel dingen hebben opgepakt. En zo'n kansenkaart kan gewoon helpen om de juiste keuze te maken. We gaan naar Koudekerke, daar is collega Erik Hollem. Ja, Erik, is die kaart nou eigenlijk alleen maar bedoeld voor boeren? Nee, niet alleen voor boeren. Bijvoorbeeld ook voor gemeentes, adviseurs. Eigenlijk ook voor andere geïnteresseerden. En het helpt nu eenmaal om te verkennen wat de mogelijkheden zijn om wat slimmer met ons grondwaterbeleid en beheer om te gaan in Zeeland. En kan je ook echt direct ermee aan de slag? Nee, wanneer een boer naar aanleiding van die kansenkaart een aantal maatregelen wil treffen, dan is aanvullend onderzoek toch gewoon noodzakelijk. Dat kan uitgevoerd worden door een gespecialiseerd bedrijf, door middel van het uitvoeren van een aantal metingen op zijn of haar perceel. Mocht nu blijken dat die maatregel uitgevoerd kan worden, dan is het nog niet duidelijk of het mag. Want dan zal die boer eventueel nog een vergunning moeten aanvragen. Het is dus echt een eerste stap. Ja, en stel nou dat een boer dat aanvullend onderzoek heeft uitgevoerd en het is mogelijk om een bepaalde maatregel te nemen. Hoe zit het dan met de kosten? Wordt die dan ook door het waterschap of de overheid financieel ondersteund?
Ja, het gaat altijd om het prijskaartje. Hè? Nee, dat is op dit moment nog niet duidelijk. Het waterschap faciliteert momenteel voornamelijk. Maar de ZLTO die hoopt natuurlijk wel dat het waterschap en de provincie de handschoen oppakken en daadwerkelijk met een subsidieregeling op tafel komt. Het is overigens wel zo, als we kijken naar de provincie, die denken wel heel erg goed mee als het gaat om de zoetwaterproblematiek in onze provincie. Dat bleek afgelopen week. 3,3 miljoen hebben ze beschikbaar gesteld voor boeren die een zoetwaterbassin willen aanleggen. En dat is natuurlijk goed nieuws. Dankjewel, Erik. Sherin van Anrooy uit Capelle heeft een nieuwe ploeg. Ze stapt per 1 november over naar de Duitse Canyon SRAM-ploeg. Van Anrooy rijdt sinds 2020 voor het Amerikaanse team Little Trek. In 2023 boekte ze haar enige profzege tot nu toe. Herman verkocht 40 jaar lang ijs op het strand van Katzand. Maar nu is hij bijna 80 en hij vindt het mooi geweest. Dat is toch wel een beetje emotioneel natuurlijk, zo'n dag. Na zo'n lange tijd op het strand. Maar het is nog helemaal zo. Vandaag stond hij echt voor de laatste keer in zijn ijskookkar. En na vele zomers is zo'n afscheid niet bepaald een makkie. Ik mis het wel. Al die blije kindergezichtjes en die vrolijke mensen. Ze hebben allemaal vakantie en allemaal vrij en ze hebben het allemaal goed naar de zin. Dus kan niet beter. Wat Herman nu gaat doen, dat weet hij nog niet precies. Maar Dan kan ik misschien zelf in het strand en lekker in het stoeltje gaan zitten. vandaag was voorlopig de laatste zomerse dag met temperaturen boven 25 graden. Later vanavond en vannacht volgen onweersbuien. Ook morgen regen- en onweersbuien. Tussendoor zien we de zon af en toe en het wordt een graad of 21. En het uitgebreide weerbericht krijg je zo meteen van Stefan van der Gijzen. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.